Herman de Kroo, welkom bij Vlaams Parlement TV. Misschien vooraf even voor de kijker, u hebt een klein incident gehad. Hè, want... Ik was in Congo 3 weken geleden, voor 2 weken. Ik ben daar gevallen bij een klein ongelukje. En ik heb niet laten nakijken dat in mijn nek een wervel waarschijnlijk is verschoven. Ik heb dan heel veel pijn beginnen te krijgen als ik terug was. En ik draag nu een vaste alskraag om mijn nek te stabiliseren. Ik heb dat gehad over 14 jaar met een paardongeval. Het is pijnlijk hoor, surtout 's nachts als je het moet blijven aanhouden, maar men hoopt op die manier niet te moeten opereren. Ja, dat heeft geen mentale implicaties, u bent nog altijd... Nee, ik blijf 7 dagen per week werken, geen probleem. Maar fijn, die nekband brengt ons misschien onmiddellijk bij ons eerste thema, het cordon sanitair. Dat is ook een beetje een band rond een partij. Daar wordt van alles over verteld deze dagen. U hebt dat historisch meegemaakt, hoe kijkt u dat tegenaan? Maar ja, dat was, elke partij is vrij te gaan met wie ze willen. Ik zie bijvoorbeeld de N-VA met de socialisten samenwerken in Antwerpen, waar burgemeester De Wever een meerderheid zoekt. Ik zie de Groenen samenwerken met de N-VA, de provincie Oost-Vlaanderen. Maar ik zie niet voor het ogenblik Vlaams Belang samenwerken, nog in Nienhoven, nog in Denderleeuwen, nog in Aalst. Maar als ik niet graag samenwerk met jou, dat is mijn recht. Als jij niet wilt samenwerken met mij, dat is ook uw recht. Dat is een beslissing die elke partij neemt. Dat is geen wet. Ik doe het niet bij ons. Anderen doen het niet bij hen. Sommigen die tegenstrijdig zijn op nationaal vlak, ik herhaal, N-VA en Groen, N-VA, SPA werken samen. Goed, elke partij beslist daar democratisch over. Zet u PVDA op dezelfde lijn als Vlaams Belang? Nee, ik denk de PVDA zijn Marxisten, zeggen ze toch. Zij zijn ook een klankbord, maar ik zie ook niet veel wel in Zelzaten. In Zelzaten is er een samenwerking, maar Zelzaten is als een speciale gemeente geweest. De lokale krachten beslissen. Wij hebben nationaal bij de Open VLD hebben wij de raad gegeven niet met het VB lokaal of nationaal of provinciaal samen te werken. Dat is onze keuze. 24 november 1991 was Zwarte Zondag. Dat was de verkiezingen die aanleiding hebben tot dat cordon sanitair. Dat staat toch wel onder druk, zeker. Denkt u dat dat nog lang stand houdt? Ik weet het niet. Ik zie wel dat de grote partijen zoals de N-VA en het Vlaams Belang een beetje op hetzelfde terrein aan het werken zijn. En men zegt dat ongeveer 150.000 stemmen van het VB naar de N-VA gegaan zijn. En als de N-VA die zou verliezen, ik weet het niet, dat dit dan gemakkelijk 6, 7 tot 10 zetels kan bedragen die de N-VA zou kunnen verliezen. Dus er is wel een beetje competitie. En u wordt wel gewaar dat het partijapparaat van de N-VA, is een democratische partij, reageert een beetje rekening houdende met de standpunten van het VB. En het VB reageert hier in het Vlaams parlement, maar ook in het federaal parlement, op de volgens en te zwakke houding van de N-VA. Ja. Globaal zien we een verschuiving naar de rechterkant van het politieke spectrum. Niet alleen hier, maar zelfs bijna op Europese schaal. Hoe verklaart u dat? Goh, ik denk dat wij in een zekere zin reeds vele problemen hebben opgelost. En dat er nu een soort vrees is van mensen die van andere zijden van de wereld komen. Men moet er heel aandachtig voor zijn. Men moet correct werken, juist, rechtvaardig, maar ook met het menselijke rekening houden. Wat ik gezien heb nu verleden zondag te Brussel, is toch een beetje ranzig. Jonge extremisten die dat zeggen, dat ze dat zijn, dat is een kleine percentage, denk ik, die amok maakt. Dat is geen democratie. Dus ik verkies het gesprek, het debat in het parlement of erbuiten. Ook de manifestaties zijn democratisch, maar je gaat niet beginnen de politie te bekogelen. Mensen gaan aanvallen voor je ideeën, dat is niet de gewoonte. En als je daarin vervalt, dan behoort je in mijn ogen althans niet tot de echte democratische familie. Herman de Kroo, vroeger moest op uw identiteitskaart een beroep staan. U ging er prat op dat er op uw identiteitskaart landbouwer stond. Wel, ik ben deeltijds landbouwer, ben het geweest en ben het gebleven.
Grotendeels was dat een laag fruitstam uitbating, nog altijd zo, met medewerking. Het is juist dat ik een nummer heb bij de mestbank, dat ik landbouwaangifte moet doen. Dat is maar een deeltje van mijn bezorgdheden. Maar ik ben altijd bij de landbouw dicht betrokken geweest. Ik ben trouwens lid van de commissie landbouw van dit parlement. Ja, maar het zijn barre tijden voor landbouwers, hè? Want de klimaatverandering heeft een zware impact op de hele landbouwsector. Ja, bijzonder bij ons. Hè. We hebben ongeveer 650.000 hectare landbouw in Vlaanderen. Dat is heel weinig. Dat is een 50ste van Congo, om maar een voorbeeld te geven. We zijn zeer intensief. We zijn bijzonder knap. Hè. Wij zijn de grootste uitvoerders van diepvriesgroenten in de West-Vlaanderen. We zijn de grootste exportateurs van diepvriesfrieten in ons land. We hebben een intense, heel goede landbouw, goed vlees, blauw-wit. Dus we moeten dat klein stukje grond die Vlaanderen is, maximaal benutten. Dat betekent dat wij er moeten zorg voor dragen, maar dat we ook intensief werken. We hebben grote varkenstallen, we hebben grote veestallen. Ik ben er nog gaan bezoeken een paar dagen geleden waar het mest van de koeien dient om energie op te wekken. We hebben ingenieuze zaken, hoor. En onze universiteiten hebben leerstoelen in landbouw. We zijn een van de meest vooruitstrevende landen, maar als je maar een kleine oppervlakte hebt met een groot rendement, als je bijvoorbeeld 10.000 liter melk per koe kunt bereiken, als je in sommige plaatsen 10.000 kilo tarwe kunt bereiken per hectare, heb je een andere manier van werken. Wij proberen dat nu zuinig te doen, met elektronische instrumenten, met beperking van besproeiing en van bemesting. Maar we zijn natuurlijk geen intensief landbouwland zoals Frankrijk het een beetje is, Amerika het is, in Afrika het voorvalt. Dus we zijn, laten we zeggen, belangrijker als impact in het klimaat dan een landbouwland dat over miljoenen hectare zou beschikken. Gelooft u dat de mens in zijn algemeenheid, maar de politiek in het bijzonder, die opwarming van de aarde kan onder controle houden? Maar het zal nodig zijn. Of verdwijnt de aarde? Ik ben overtuigd, ik ben geen pessimist, ik ben een optimist in het leven. Ik lees veel over klimaat en ik ben de overtuiging toegedaan. Als we dat niet stoppen of niet afremmen, als we blijven bruine steenkool gebruiken zoals Duitsland, als we blijven steenkool gebruiken zoals Polen of zoals de Staten van Amerika, als we blijven, ja, de manier waarop deze aarde de laatste decennia zich aan het opwarmen is, dan gaan wij smelteffecten krijgen. Dat is duidelijk. Dat ziet gij in de Alpen, dat ziet gij in de Noordpool en de Zuidpool. Het niveau van de zeeën en de oceanen gaat stijgen. We gaan ons eigen levensomgeving verprutsen. Wij waren met 100 miljoen mensen ten tijde van de geboorte van Christus. 100 miljoen. We zijn binnenkort met 7 miljard. Wat wil je? De aarde is geen accordeon. Kan niet opengaan. Dus we moeten absoluut bezorgd zijn. Niet voor onszelf, maar voor de generaties die gaan komen. Ik ben een redelijke, rationele klimaatverdediger, omdat ik vind, je gaat toch de tak niet afzagen waarop je opzit. Dat doet je niet. Dus we moeten de mensen daarvan overtuigen. Vanuit die visie, hoe beoordeelt u dan het standpunt van de Amerikaanse president, die bij hoog en bij laag ontkent dat die opwarming iets te maken heeft met de menselijke activiteit? Wel, ik zal respect hebben voor gelijk wie, maar ik vind dat een idiote vaststelling. Herman de Croo, u zei mij tijdens het voorgesprek dat u 49 verkiezingscampagnes hebt afgewerkt. Ik heb 43 campagnes afgelegd, 19 nationale verkiezingen om hier meer dan 50 jaar te blijven, een 12-tal als kandidaat in de gemeente Brakel, enkele als provinciaal raadslid. Ik ben 7 keer verkozen geweest in de provincie Oost-Vlaanderen. Ik heb de lijst van Europa gesteund, de lijst voor de Senaat gesteund. Dus ik heb waarschijnlijk het record, denk ik wel, in het aantal kiescampagnes die men levend kan houden. Je bent geen 50 jaar hier als de burgers u niet enkele tientallen keren naar hier sturen, natuurlijk. 43, komt er nu nog een 44ste bij? Ik zal waarschijnlijk de lijsten van mijn partij steunen. Ik ben een beetje cynisch.
Ik ben de laatste 4 keren verkozen geweest van de laatste plaats. Alexander zetelt in het federaal parlement, was moeilijk vader en zoon naast elkaar op dezelfde bank te gaan zetten. Dus ik ben kandidaat geweest, met genoegen trouwens, voor het Vlaams parlement. Maar ik stond de laatste. Ik ben 4 keren van de laatste plaats, de 27ste, de 20ste, verkozen geweest. Dus niet door de partij, niet door het apparaat, niet door de lijststemmen, maar door de zogenoemde voorkeurstemmen, door de burgers. En vandaag de dag zei ik een beetje met een vriendelijke glimlach, ik word verkozen door de kleinzonen en de kleindochters van mijn eerste kiezers. Ja, maar fijn. Precies over die termen, kleinzonen, kleindochters, wordt in de pers soms nogal eens snerend uitgehaald naar politieke dynastieën. Maar je kan moeilijk ontkennen dat kinderen van een politicus opgroeien in een politiek klimaat. Ja, ik zal u zeggen, over 300 jaar, elke landbouwer was zoon van de landbouwer. En als ik vandaag de dag kijk, het is ongeveer 7-8% van politici wiens vader politiek heeft gedaan. Dat vind je bij de IJskens, bij Somers, dat vind je bij bijna iedereen in dit huis, 5-8%. Hoe komt dat? Omdat ze dat gezien hebben. Ik had me niet verwacht dat Alexander zou politiek doen. En ik heb hem gezegd, als je politiek doet, want hij had zijn eigen zaak, hij is ingenieur, goed onderscheiding, Amerika gedaan, hij is een heel knappe kop, als ik het zo mag zeggen. Ik zeg, je hebt één kans, je hebt één pole position. Als je na 4 jaar je geen voornaam maakt en een voornaam die je verdient, blijf er dan af. En ik denk dat hij zich een voornaam gemaakt heeft. Ja, u bent de man die gezegd heeft, mijn campagne start de dag na de verkiezingen. Houdt u dat vol? Het is niet juist. Mijn campagne start de dag van de verkiezing. Mijn eerste pint, want je mag geen betalen naar het schijnt gedurende campagne, is recht over het kieslokaal, het bierpotje te Michelbeke, waar ik na 1 uur mijn eerste tournee betaal voor de volgende campagne. Ja, maar houdt u dat tot op vandaag vol? Ja. Ik ben niet veranderd. Ik ben zeer, zeer sterk aanwezig. Het is trouwens de reden dat ik zo lang verkozen ben gebleven. Ik denk dat ik geen weekends heb, ik neem ook geen verlof. Dat betekent dat ik 130 dagen meer werk dan iemand anders. Ik heb misschien ongelijk, maar ik doe het graag. Ik doe ook vele zaken buiten de politiek, want alles een beetje verrijkt in een zekere zin mentaal, intellectueel elkaar. Maar ik ben dus iemand die 365 dagen en om de 4 jaar komt er een dag bij. Aan openbaar nut, aan openbaar politiek, aan openbare bezorgdheid doe, ja. U bent een beetje een levend geheugen van de verschillende parlementen. De huidige generaties hebben niet dit soort lange politieke carrières. Is dat een structureel nadeel? Ja, de feiten zijn daar. Hè. Ik ben dus de enige, en ik zal de enige blijven, van al diegenen die verkozen zijn en die ik respecteer, die de 6 herzieningen van de grondwet heeft gestemd. Er is maar 1 man of 1 verkozenen die kan zeggen, ik heb de 6 herzieningen van de grondwet gestemd, dat is Herman de Croo. Door het feit dat ik hier ononderbroken, elke dag, als ik het zo mag zeggen, meer dan 50 jaar verkozen ben geweest. En dat gaat verdwijnen, want de ministers, sedert nu een 20-tal jaar, die worden vervangen door hun plaatsvervanger als ze naar de regering gaan. Dus de echte langdurige parlementairen gaat je niet meer vinden. En ik betreur dat, want de gemiddelde leeftijd als parlementair is 6-7 jaar. Een collega Peumans vertelde mij op een uitzending dat het 8 jaar was. Dus iemand die verkozen wordt ergens in Vlaanderen, in Wallonië, Brussel, in het federaal parlement, die blijft maar 8 jaar. Dat is wat te kort om alles te kennen en zeker te kort om gekend te worden. Dus je zou er iets moeten aan doen, maar de democratie is onze baas. Zij beslist welke partij vooruit gaat, welke partij stagneert, welke partij achteruit gaat. En je moet moed hebben om een verlies te verteren. Je moet ook moed hebben om niet door een overwinning te worden in het einde gestuurd. Het is een dag uit, dag uit, dag in inzet. Het is ook verlonend en belonend door, je wordt vergoed, ik heb nu verzaakt aan €570.000, waarop ik recht had als uitreding na 50 jaar. Ik vond dat ik dat niet moest opnemen. Ik ben een beetje gegeneerd voor jonge mensen die dat toch moeten een aanpassing kunnen krijgen. En ik steun jonge parlementsleden dat ze een paar maanden, 6-7 maanden,
readaptatie mogelijkheden krijgen voor een nieuw beroep te kunnen uitoefenen. Want ze hebben ook geen werkloosheid. Maar ik vond dat ik dat niet moest doen, dat ik moest ook een symboolwaarde behouden. Dus gans mijn leven is ook in vele andere zaken. Hè. Ik heb een museum opgericht, ik heb verkeersveiligheid en dat ik mij bezighoud, Prodeo, allemaal. Er zijn 35 dingen van openbaar nut die ik mag doen en ik heb gans mijn leven gewijd aan de openbare zaak. Dus okay. Ik heb geen ogenblik spijt daarvan. De anekdote om de geest van de tijd te schetsen. Ik was een heel tenger mannetje. Ze hebben mij gedurende 6 jaar of 5 jaar bij het ontbijt, gevraagd dat ik een kwart kilo vlees zou eten. Ik heb dus 5 jaar of 6 jaar lang in het college een speciaal regime gehad, 's ochtends bij het ontbijt met een stek. Dus men was overtuigd over de voedzaamheidsgraad van dit bijzonder smakelijk gebeuren. Herman de Kroo, we hebben een fragment gezocht waarin u centraal stond. En we zijn eindigd bij een tussenkomst van u in het Vlaams parlement over de Vlam, promotiecampagne voor Vlaamse producten. Waarin u een mooie anekdote vertelde over uw verblijf als intern in het Sint-Stanislas College in Mos. Wel, ik had mijn lagere school in Michelbeek in de gemeenteschool gedaan op 10 jaar. Ik was een jaar of 2 te vroeg uit het lagere school geraakt. En mijn ouders wouden dat ik mijn Frans goed kende, dat was toen ook de mode. En hebben mij gestuurd naar een vergelegen jezuïtencollege in Mons. Mons, Bergen was toen een heel briljante stad. Dat was de oostad van een van de sterkste provincies van de wereld. Enegouwen met kool en glas. Het was een echt dynamische stad. En ik was een heel tenger, ziekelijk kindje. En men gaf mij de bijnaam in het college, 10 jaar, Microbe. Dus mijn troetelnaam, de kleinste van de bende, was Microbe. En mijn ouders zorgden ervoor dat die Microbe toch zo een beetje sterker worden. En gedurende, ik denk, 6 jaar, bij het ontbijt, 's ochtends, dus om 7:30, werd voor mij apart betaald door mijn ouders vlees geserveerd. Dus ik heb elk ontbijt in het college met een kwart kilo vlees benut. Is daar nu een reden of niet? Maar ik ben daar gaan voetbal spelen, ik speelde geen linksbuiten. En mijn nicknaam, mijn bijnaam op tijden was gans iets anders, bulldozer. Dus ik ben van Microbe naar bulldozer geworden in mijn college. Ik was ook de eerste van mijn klas, moet ik zeggen. Wat toch voor de Vlaming van een klein dorpje, Michelbeek, ergens de Vlaamse Ardennen. Allee, al die zonen van ingenieurs, van advocaten, mijnuitbaters. Deze op de streep van een jezuïtencollege kloppen, moet zeggen dat ik daar geen spijt van heb gehad. Ja. Maar we blijven een beetje in dezelfde problematiek zitten. U bent deeltijds landbouwer, zegt u. Maar u hebt ook gezegd, we gaan 7 miljard mensen op deze aardbol. We kunnen niet blijven allemaal vlees produceren en eten voor die 7 miljard mensen. Dat is juist. Wij hebben al inspanningen gedaan. In het rendement, je hebt veel meer water nodig voor een kilo vlees. Je hebt veel meer dingen nodig, dat is juist. Maar je ziet ook dat de bevolking die zich emancipeert, die van arm rijker wordt, het vleesetend deel van de wereld wordt. Je ziet dat in een aantal landen, in China bijvoorbeeld, ziet je dat. Dus daar moet je ook redelijk blijven. We moeten zeker en vast een systeem vinden dat de bevolking van deze aarde niet verder explodeert. Maar we zijn vrije mensen, het moet met consensus gebeuren. In Afrika is dat dramatisch. Ik kom van Congo, was 36 keer in Congo. Het geboortecijfer per Congolese vrouw is 8,3. In Europa 1,3. Dus Afrika heeft nu 2 miljard zwarte mensen in voorzien binnen 20 jaar. Leeftijd 19 jaar. Wij zijn 500 miljoen blanke mensen, min of meer blanke mensen. Leeftijd 51 jaar. Dus we moeten goed nadenken hoe de wereld aan het veranderen is. We moeten die Afrikaanse bevolking in Afrika proberen te houden. Niet tegen de goesting, maar proberen te houden. We gaan een aantal inspanningen doen. Willen wij onszelf correct, menselijk, terzelfde tijd een beetje beschermen, maar ook terzelfde tijd genereus zijn voor andere mensgenoten, als ik het zo mag zeggen. Dus
Ik denk dat men ook naar de productiviteit, naar de eiwitten die men nodig heeft voor te overleven, naar het langer leven. Ik ben nu 81, dat is niet meer uitzonderlijk. Ik kom mensen tegen van 92, 93 jaar. Vroeger, toen mijn vader burgemeester was, ging men kijken naar de enige 100-jarige. Ik herinner nog altijd in Zinchem, bij Oudenaarden was er een 100-jarige. En alle burgemeesters en alle schepenen van de omgeving gingen kijken om de 100-jarige te zien. Ik heb er nu 18 in Brakel, als mijn geheugen goed is, of in die omgeving. Dus we leven langer, we leven beter. Wij moeten ook zien dat wij nog een keer het felzelfde voorbeeld, de tak niet afzagen waar wij gelukkig op zitten. Dus men gaat gemeenschappelijk inspanning moeten doen. We moeten ook rekening houden met onze landbouwers, met de mensen die die kwaliteit produceren. Ze hebben ook een verdienst, ze hebben ook een inspanning en ze doen het. Ik ben vele opdrachten gaan vervullen in Nederland, in België, in Noord-Italië, om landbouwprojecten te zien, om stikstof te bestrijden, om optimalisering van de middelen te zien. De landbouw doet een enorme inspanning om zo weinig mogelijk, laten we zeggen, de natuur te beschadigen op een onomkeerbare wijze en toch de producten te geven die we graag hebben. Ja. Dat moet samenwerking zijn. Niet de groenen tegen de boeren, ik heb dat niet graag, maar de groenen met de boeren met de groenen, in een verstandige, rationele manier van samenwerken. Al 50 jaar lang staat u ten dienste van de parlementaire instelling, van de Kamer, de Senaat en tenslotte van het Vlaams parlement. Maar oude knarren zijn ook oude vossen. En daarom ben ik ervan overtuigd dat u ook na uw 80ste uw onherroepelijk afnemende energie in de politiek zult compenseren met sluwheid en ervaring. Ik wens u daarbij in de allereerste plaats een goede gezondheid en veel succes in uw 51ste en eventueel daaropvolgende parlementaire jaren. Herman de Croo, het was een beetje onvermijdelijk. U kon zelf ook een fragment kiezen. U hebt gekozen voor uw viering als 50-jarige mandataris. Een mandaat, 50 jaar mandaten in de verschillende parlementen. Maar u zit hier nu in het Vlaams parlement. Had u gedacht van die 50ste verjaardag hier door te brengen? Nee, niet gedacht over 20 jaar toch niet. Maar ik zeg het u, toen Alexander senator was en ik lid van de Kamer, ging dat nog. Maar met twee vader en zoon, het mag technisch. Op dezelfde bank zitten in de Kamer vond ik van het goede te veel. Dat was 1-2, bekennen, tactisch. Ik heb een zetel bijgebracht aan mijn partij in Oost-Vlaanderen in het Vlaams parlement. Ik ben praktisch genoeg om telkens malen ik kandidaat ben, kom ik met mijn eigen zetel, als ik het zo mag zeggen, naar het huis waar ik voor word verkozen. Maar ik vond het symbolisch. Op 25 april heeft het Vlaams parlement een bijzondere zitting gedaan. Dat gebeurt maar één keer, denk ik. Waar zowel voor de Jan Peumans, zeer lief, voorzitter, minister-president Bourgeois, mijn fractieleider Bart Somers, met enorm veel drive, zoals hij het kan doen, over mij hebben gesproken. Het was een heel mooie ceremonie. Het zal niet meer gebeuren, want zelfs mijn voorgangers, zoals meneer Van Akker, meneer Huismans, meneer Van Kouwelaert, hebben dit 50 jaar gedaan, maar hebben wat men noemde de bonificatie van de oorlog bijgekregen. Terecht. Ze hebben niet gezeteld in 40-45 en sommigen niet in 14-18. En ze hebben die jaren zien bijvoegen, wat normaal is. Maar ik ben de enige die hier 50 jaar en nu reeds enkele maanden voorbij, elke dag verkozen is geweest van de 31ste maart 38, meer dan 31ste maart 68, Tot vandaag de dag, december 2018. Het is een eer en ik vond het niet slecht dat het ook in het Vlaams parlement gevierd is geweest. Ik beken dat het boek dat men over mij heeft uitgegeven door Herman van Rompuy werd voorgesteld in Autoworld, het museum dat ik heb gesticht en voorzit. En dat men twee autobiografieën in het Frans, in het Nederlands, geworteld in het leven, dat deze in de Kamer zijn voorgesteld geweest. Dus ik heb de compromis gevonden. De viering, dankzij mijn collega's van het Vlaams parlement. Het boek over mijn leven,
Herman Van Rompuy, die toch een andere partij is dan de mijne, in een van mijn instellingen, Out the World, en mijn eigen biografie, 600 bladzijden, voorgesteld door de voorzitter van de Kamer, waar ik toch ook 8 jaar president ben van geweest. Hier in dit parlement profileert u zich meer als dossierkenner, minder als politicus. En het federaal parlement was de politiek meer op de voorgrond. Hoe bevalt u die rol? Ik voel me hier goed. Ik moet zeggen, men is zeer vriendelijk met mij. Mijn fractie heeft mij een mooie werkplaats gegeven in het gebouw van de parlementairen. Ik ben vlijtig in die zin dat ik hier ben. Ik ben aanwezig als ik in Congo ben of als ik ga spreken in het buitenland. Ik word nu uitgenodigd te gaan spreken in India, in Orissa. Ik word uitgenodigd te gaan spreken in Baku, in Azerbeidzjan. Ik was 2 weken in Congo, ben veel op de weg wereldwijd en ik ben met vele zaken bezig. Maar als ik in het land ben, wat toch de grootste deel van mijn dagen is, ben ik op mijn bank, ben ik in mijn commissie. Ik vind als oudste, in anciëniteit, ik ben veruit de oudste, als oudste in jaren moet ik voorbeeldig zijn. En je gaat veel meer impact hebben door daar te zitten op je bank, zelfs als je daar niet tussenkomt, dan van eventueel een spectaculaire verklaring te doen om in de pers te komen, dan in uw uitzending of in een andere uitzending te kunnen verschijnen, ergens een titel te maken en de dag daarna is dat vervlogen. Een van de problemen die ik aan jonge parlementairen, en ik probeer ze te helpen hoor, welke partij ze ook zijn, specialiseert u, zijt geloofswaardig, spreekt over zaken die je kent, leert spreken, komt tussen als je iets te zeggen hebt, zwijgt als je niets te zeggen hebt. En als je dat kunt doen, en zijn bij de mensen. Vergeet niet dat je volksvertegenwoordiger zijt, u vertegenwoordigt het volk. De anonieme mens die voor u stemt of voor u niet stemt, daar zit jij de woorddrager van. En ik probeer een beetje, zonder overdrijven hoor, een beetje voorbeeldig te zijn. Oké, laat ons afronden met deze goede raad van u, Herman de Croo. Mag ik u een spoedig herstel toewensen en een gezond 2019. Wel bedankt, dus wederkerig.